Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er een visie dringend noodzakelijk is op de ontwikkeling van de haven. Dat zegt de voorzitter van de vakcentrale SSK, Wendel Meulen. Hij sprak erover in het programma Un Rato com Gino, de podcast van Extra. Volgens Wendel Meulen is het belangrijk dat er wordt besloten welke richting de haven op moet gaan, nu er nauwelijks nog activiteiten zijn in de raffinaderij. Dat was altijd heel belangrijk voor de haven. Nu zijn er wel opkomende ontwikkelingen. Onder meer wordt er gezocht naar mensen die werkzaam kunnen zijn in de asfaltproductie. Maar wat doen we met de haven? Daarvoor moet een nationale top komen, aldus Meulen. Omdat anders zeg maar, ja, de toekomst onduidelijk is. En daar moet juist wel aan gewerkt worden. Pastoor blijft langer vast. Het is een zaak waarover veel wordt gesproken op Curaçao. Afgelopen maandag is op luchthaven Hato een pastoor gearresteerd. Hij was afkomstig uit Colombia. Het bisdom erkent dat er iemand is aangenomen. Dat doet verder weinig uitspraken. In de Extra wordt vandaag gemeld dat het zou gaan om het witwassen van geld. En wordt er gewezen naar de pastoor van Montaña als degene die zou zijn gearresteerd. Maar zoals gezegd is er nog geen bevestiging van het bisdom gekomen. Akkoord met busbedrijf ABC. Er is gisteren een akkoord getekend tussen het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur en autobusbedrijf ABC. Doel van het akkoord is om bij te dragen aan het verbeteren van het welzijn van ouderen op Curaçao. De mobiliteit is belangrijk en om te zorgen dat ouderen mobieler kunnen zijn, dus makkelijker het huis uit kunnen gaan, is besloten om een speciaal tarief in te voeren voor ouderen. Vanaf 1 maart van dit jaar tot eind van het jaar kunnen alle passagiers van 65 jaar en ouder met ABC rijden voor slechts 1 gulden. Dat is deel van een pilotproject dat als doel heeft de mobiliteit te vergroten en ouderen gemakkelijker toegang te geven tot vervoer. Dan is er een nieuwe CEO van MCB, de Maduro en Curiels Bank, heeft gisteren aangekondigd dat Quinten Frey de nieuwe president en CEO wordt. Hij gaat aan de slag op 1 juni van dit jaar en hij volgt daarmee Lionel Chico Capriles op. Die heeft vorig jaar aangekondigd een stapje terug te zetten en gaat een nieuwe rol op zich nemen als lid van de Raad van Commissarissen. Quinten Frey heeft meer dan 30 jaar ervaring in de financiële dienstverlening en heeft laten weten veel zin te hebben in deze uitdaging. Ketenen van monument gestolen. Ja, dat is nieuws dat zelfs tot in Nederland is opgepakt. De ketenen van het Tula-monument bij het RIF in het Vrijheidspark zijn gestolen. En volgens de heren van het park, Fundación Parque Lucha de Libertad, kan dat verschillende redenen hebben. Iemand heeft het gewoon gestolen omdat ze dachten dat ze het koper goed konden gebruiken. Het kan een statement zijn van iemand die zegt dat er geen slavernij meer is en dat de ketenen daarom al langer zijn verbroken. Of het kan nog meer redenen hebben, maar het is de vraag of het zeg maar een ideële diefstal is om een statement te maken of een diefstal uit noodzaak van iemand die dacht dat hij het nodig had. Het wordt nog onderzocht, opmerkelijk is het wel. Dan naar Marta Dijkhoff, die laat weten dat ze zelf is opgestapt. Marta Dijkhoff heeft vanochtend een bericht naar de media gestuurd met betrekking tot haar functie als directeur van het Nationaal Taalinstituut Curaçao. In tegenstelling tot wat er in sommige media rondgaat, heeft ze uit eigen overweging en op principiële gronden besloten haar overeenkomst met het NTIC op te zeggen. Dit besluit volgt volgens haar voort uit fundamentele en principiële meningsverschillen met de Raad van Commissarissen. Ze vindt het belangrijk te benadrukken dat zij geen geld over de balk heeft gesmeten met dure reisjes en dat er verder niks achter zit. Er was een fundamenteel verschil van mening over de koers van het Taalinstituut en dat is volgens haar de reden dat ze is opgestapt. Dan klachten over een stroomstation. Extra sprak onlangs met mevrouw Crisma van El Señorial. Die klaagt dat er een Aqualectra station op haar terrein staat en ze merkt op dat Aqualectra geen onderhoud uitvoert. Hierdoor beginnen verschillende dieren, zoals onder andere hagedissen en ratten, vaker in het gebied voor te komen omdat er veel onkruid en planten groeien.
Mevrouw Krisma wil dat Aqualectra daadwerkelijk zorgt voor de stroomstations over het eiland, te beginnen bij degene bij El Señorial. U ziet het op de beelden. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Op Sint Maarten zijn er de laatste tijd, eigenlijk sinds 2024, veel berichten tot ons gekomen over schietpartijen, wapenbezit. Er zijn een aantal moorden gepleegd in 2024. En de zorg over de wapens die rondgaan op het eiland is groot. Gisteren vond er opnieuw een schietincident plaats. Dat vond plaats in de Nick Springs Drive in de wijk Dutch Quarter. Daarbij raakten 4 personen gewond. De politie kreeg iets na 5 gistermiddag een melding van meerdere schoten en gewonde personen. Bij aankomst troffen de politie 3 slachtoffers met schotwonden aan. Die kregen snel eerste hulp. Later ontdekte de politie dat een 4e slachtoffer zichzelf naar het ziekenhuis had gereden om medische hulp te zoeken. De details rond de schietpartij zijn nog niet duidelijk. Er wordt verder onderzoek naar gedaan. En dan staat er vandaag in de Extra een mooi lang interview met Vernon Romley in de krant. Deze man zat 10 jaar vast en benadrukt zijn onschuld. Hij is vrijgelaten en er is nog steeds niet door de officiële keten aangegeven dat hij daadwerkelijk niet betrokken was bij de moord. Meer dan 10 jaar geleden op een Chinese toko-eigenaar. Maar Romley zegt dat hij vertrouwen daarin heeft en vindt het belangrijk om te benadrukken dat hij hoopt dat hij eens daadwerkelijk ook echt als een onschuldige wordt gezien. Installatie van de dranghekken, dat is gisteren begonnen bij Palo Blanco. Het is een belangrijke nieuwe stap voor carnaval, voor de grote optochten. Maar omdat het redelijk gevaarlijk werk kan zijn, dus soms rijden de automobilisten nogal hard, hebben de mensen die bezig zijn met het plaatsen van de dranghekken gisteren de zegen van de pastoor van Vichy gekregen voordat ze aan de slag gingen om te zorgen dat het werk goed verloopt. En dan ligt het vooral aan de auto's die soms geen rekening houden met de werkzaamheden. Dan gaan we naar Brazilië, want oud-president Bolsonaro is aangeklaagd voor koepplannen na de verloren verkiezingen. De voormalige president van Brazilië, Jair Bolsonaro, wordt aangeklaagd voor het beramen van een staatsgreep nadat hij in 2022 de verkiezingen had verloren. Als hij schuldig wordt bevonden, kan hij rond de 40 jaar celstraf krijgen. De Braziliaanse procureur-generaal beschuldigt Bolsonaro en 6 van zijn medewerkers ervan een criminele organisatie te leiden die zich bezighield met een autoritair machtsproject. Er was onder meer een plan om de huidige president van Brazilië, Lula da Silva, te vergiftigen en de opperrechter Alexandre de Moraes, een vijand van Bolsonaro, dood te schieten. De aanklachten komen 3 maanden nadat de federale politie met een onderzoeksrapport is gekomen over staatsgreepplannen van Bolsonaro. Hij is momenteel niet in het land. Hij heeft Brazilië verlaten nadat er onrust was ontstaan en nadat de huidige premier Lula da Silva aan de macht was gekomen. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal.
We zijn er morgen weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.